Honderden aaien hadden maalje van het Frieske geel terug de handen gehaald om een godsje in te prikken. De methode om voor te komen dat de aaien met succes uitbreiden worden. Provincie, natuurbeschermers en boeren hadden handen niet meer lijn om de populatie van de gwossen te verminderen. Doordat er het vlies in het aai daar een gatje in komt de lucht in, dan komen de aaien gewoon natuurlijk. Eigenlijk een soort van preventieve abortus dus. Ja, zo zouden die nemen kennen. We hopen de nesten in een vroegtijdig stadium te vinden, dat er nog net de aaien bebred binnen. Maar op sommige plekken een 5, 6 letter en dan kan er sprake zijn van een soort abortus inderdaad. Is het nou een diervriendelijke methode? Ja, voor het bij jezelf zult net een plezierige ervaring wezen, neem ik aan. Want ja, die bloot brieden en die komt dan even infantier achter dat ze in aaien net komen. Dus ja, het beest zal zelf de smoor in hebben. Maar ja, het lijkt het u als natuurbeheerder een diervriendelijke oplossing als te zeggen van oh ja, waarin je met het geweer heen en naar het nest en we zitten de gwas van het nest hoor. Dat lijkt het u nog volle minder diervriendelijk. Hoe voelt het nou als natuurbeschermer zeg maar, om dit dwaan te maken? Nou ja, het is wel een dubbel gevoel. Aan de ene kant ben je wijs dat hij zo wat waarom is in Nederland. We willen als Frieske GEK een goede relatie met de boeren, met de landbouw houden. En de provincie daar hebben we afspraken mee maken. Nou ja, dan doen we dat. Doe je het dan wel van hitte? Nou ja, wat je doet is alleen het jonge leven in de kiem smoren. En als natuurbeheerder ja, doe je dat lauwe net. Nee. En eens vinden de meewerkers van het G het heel mooi als bij één nest de natuur toch sterker blijkt als de meesk. Het is een gwozennest, daar lezen 3 aaien in en tot mijn grote verbazing zijn er toch 2 aaien die op uitkomen staan. Daar zit al leven in. Ja, er zit nog niet een gatje in, maar ja, ondanks dat er een gatje in prikt is, komen ze toch uit. Dat werkt de methode net. Nee, ik verbaas me hier ook. Misschien dat het net 4 genoeg prikt is, dat het vlies net goed stikken geweest had, maar... Je hebt hem prikt en het wordt toch uitbreid en er komt toch leven uit. Ja, de natuur is toch weer sterker. Ja, zeker. Ja. Ik verbaas me hier ontzettend door. Ja, ik vond het wel mooi, of niet? Ja, het had ook wel wat. Ik kan hem snel weer omlezen, maar dat is ook wel toch ondanks zijn goede broedswaardig toch beloond wordt voor zijn werk wat de dieren had.